NAC nomination of rap nomination van MC Tovenaren op request van MC Roekuku op de beat van Eloquence. En het is net geschreven, het is open dat we het kunnen aflezen. Ja, check. Ik zing kortoudig kratten in de rechte lin. Je ziet misschien wel nummer 1 in de rap scene, maar ik zie nummer 2 en doe niet eens mijn best niet. Ik zie gewoon veel verder dan de rest ziet. Toch zijn mijn teksten verstaanbaar voor een dummy. Geclasseerd als een X-file door Murder en Scully. Van doe de scholen, like The Return of the Mummy. Je ziet geen gangster, maar een playboy bunny. Ik dateren van de voren, het is een wereld van verschil. Bij de meeste van mijn punchlines stopt de wereld stil. Maar de meeste MC's zien me goed voor in april. Daarom dat ik geen zin zie in de zin van hun zin. Mocht ze zin, yo. En blijven zelf zeker, mijn zin plakken in je kop, lekker zelfklever. Je mist me, maar je test lekker spelbreker. Maar dat is hier met de ring, niemand kent het veld beter.